klein grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief klein konijntje. Speel mee! Ik heb gewonnen! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ik kom er aan, Gaspar. Klaar of niet? Aha! Ik kan je zien, Gaspar. Gevonden! Simon, hoe heb je dat gedaan? Je hebt vals gespeeld. Dat is niet waar. Ik heb je gevonden, want ik ben Simon, de verstoppertjeskampioen. Ik ben het spel beu. Ik wil niet meer spelen. Hey, kom maar, Gaspar. Ooit op een dag zal je me wel eens verslaan. Als je groot bent, oké? Nee, ik ga nu niet meer spelen. Ha, en ik dacht dat je geen huilbaby meer was. Ik ben geen huilbaby. Speel dan toch mee. Simon, val je broertje niet lastig. Maar ik val hem niet lastig. We gaan racen. Nee. Kom aan. Je krijgt een voorsprong. We gaan het net als in het echt doen. Net als in het echt? Dus, Gaspar, hier is jouw startpunt. En ik geef je een grote voorsprong. Jij start bij de schommel. En ik ben de oudste. Dus ik start aan het tuinhuis. We lopen onder de waslijn door. En wie het eerst aan de poort is, wint. Ik ga winnen. Klaar. En start. Ik ga winnen. Wacht maar af. Ik haal je in. Sipje. Sipje, je staat op de renbaan. Oh. Huh? Oh. Hé, hey, Sipje. Ik ga winnen. Dat zien we nog wel. Mama, mama, ik heb Simon verslagen. Ik ben een kampioen. Mijn kleine kampioen. Huh? Wat een grap. Ik heb verloren door Sipje en het dekentje van Gaspar. Het is niet zo belangrijk, Simon. Je zal ook wel eens winnen. Natuurlijk, want ik ben de kampioen. Nee, dat ben ik. Jij verloor. Je had gewoon geluk. Dat is niet wat een grap. Stop. Rustig nu. Allebei. Ja, mama. Kom aan, konijntjes. Het is tijd voor het vieruurtje. Als ik wil, versla ik je toch. Oh, wie het eerst in de keuken is, wint. Ja, ik win. Ik ben superkonijn. Kijk eens, Simon. Chocoladekoekjes vandaag. Wauw, mama. Mijn lievelingskoekjes. Dank je. Hé, hey, Gaspar. De eerste die zijn koekjes op heeft, wint. 1, 2, 3, start! Ik ben eerst klaar. Ik win! Maar je mond is veel groter. Oké. We doen iets anders. Wie het meeste bellen maakt, wint. Simon, stop eens met dansen op je stoel en eet je banaan op, schat. Oké, mama. Natuurlijk. De eerste die zijn banaan pelt, wint. Zo leuk dat mijn konijntjes lachen en niet vechten. Ja, mama. Ik win opnieuw. Dat is niet eerlijk. Jij bent groter. Ha! Oké, dan. De eerste die lacht, verliest. Je moet niet groot zijn om dat te winnen. Oké? Dus ik win, joehoe! Oké, Gaspar.
Ik kan niet altijd winnen, maar ik ben toch de grote broerkampioen. En een bananenshampoo voor de kleine kampioen. Hey iedereen, kijk! Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Met lief klein grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief klein konijntje. Speel mee! Net als papa. Kinderen, ik heb een verrassing. Wat is het? Wat is het? Wat is het? Tada! Kijk. Wauw, een schild. Een schild. Dankjewel, papa. Wij zijn ridders. Amuseer jullie. Pas op, Gaspar. Aanvallen. Wacht even. Simon. Huh? Wat is er? Echte ridders hebben paarden nodig. Ik vraag het aan papa. Wacht eens even. Ik kan paarden maken. Dus dat heb ik nodig. Hey, wat ga je doen met die sok? Dat zal je straks wel zien. Ja. Oké. En dit dan zo. Ja, vastmaken. En bingo! Tada! Een paard. Simon, je bent echt slim. Dat is zo waar. Ik kan alles zo goed als papa. Oh ja? Toch niet alles zoals papa. Jawel, alles even goed. Wacht maar af. Kom mee, Gaspar. Oh ja? Ten eerste, kan jij stofzuigen zoals papa? Ja, natuurlijk. Kijk. Papa, papa, mag ik stofzuigen? Ben je zeker, Simon? Ja, ja, ja. Het is heel makkelijk. Simon, Simon, zet het af. Simon, Simon. Dank je, Simon. Zie je wel, ik kan even goed stofzuigen als papa. Oh, ja, ja, maar toch, je bent niet zo goed als papa. Oké, ik ga je kamer stofzuigen en daarna maak ik eten. Ik weet dat je niet zo goed kan koken als papa. Tuurlijk wel. Het is echt heel simpel. Dus, nu ga ik pasta maken. Zie je wel dat je niet alles kan zoals papa? Maar jawel. Ik roep als het klaar is. Oké. Ja. Dat is goed. 1, 2, 3. Zo. Oh, wat ben je aan het doen, Simon? Ik maak het avondeten. Het is klaar. Etenstijd. Simon wil eten maken. Oh ja? Oké. Hey, dit is een ontbijt. Dit is geen echt eten zoals papa maakt. Nee, nee, het is iets anders. Het is Simons speciale soep. Wel, ik wil er geen. Gaspar, probeer het eens. Anders weet je niet of je het lekker vindt of niet. Oh ja, ik ben zeker dat het lekker zal zijn. Hup. Het is heerlijk. Oh, er zitten zelfs erwten in. En ham. Ja, het is inderdaad heel speciaal, Simon. Het is mijn magische recept. Wauw, je avondeten is echt heerlijk, Simon. Zie je wel dat ik het even goed kan als papa? Oh ja, maar ik denk dat er één ding is dat je toch niet kan. En dat is mama en papa in bed leggen. Alsjeblieft, slaap wel. Ben je niets vergeten? Nee. Jullie liggen in bed en ik zeg slaapwel. En dan daarna? Oh ja, een kus. Mwa. Huh? Mwa. Zo, dus slaapwel. En ben je niet nog iets vergeten, Simon? Wil je nog een knuffel? Nee, Simon. Simon, je moet een verhaaltje vertellen. Oh ja, dat is waar. Oké, het is een verhaaltje over een konijntje dat graag slaapwel wil zeggen. En nu ogen dicht. Oh.
doe het licht uit. Sst, wees heel stil en maak je niet wakker. Zie je, ik ben even goed als papa in alles. Ja, dat ben je echt, Simon. Oh, maar wie gaat ons nu instoppen? Lees je me een verhaaltje voor, mama? En welk verhaaltje wil je horen? Simon, slaap je al? Hey iedereen, kijk! Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Met lief klein grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief klein konijntje. Speel mee! Groot zijn is niet leuk. Ja, dag, Omi. Hallo, groot konijntje. Oh, hallo, klein konijntje. Hallo, Elvis. Je bent braaf. Hoger, Omi. Hoger. Oh, mag ik nu, Omi? Alsjeblieft, mag ik? Simon, kan je me even komen helpen? Neem je je tas? En kan je de tas van je broer ook nemen? Ik zijn tas nemen. Je hebt gelijk. Daar ben je inderdaad nog te klein voor. Huh? Nee. Ik ben superkonijn. En ik ben supersterk. Bedankt, superkonijn. Ja, mondje open. Hier komt de vliegende lepel. En hier komt nog een lepeltje. Hop. Pas op, super snijwerk. Simons vleesjes gaan vliegen en het landde in de mond van Elvis. Hey, jullie lachen me uit, maar er is niemand die mij helpt met mijn vlees te snijden. Oh, Simon, dat is niet erg. Kom, ik zal je helpen. Ben je oké, Simon? Heb je je pijn gedaan? Nee, ik ben niet oké. En het is helemaal niet grappig. Zo lief dat je ons helpt, Simon. Grote jongen. Ja. Ik heb alles laten vallen. Groot zijn is niet leuk. Ik heb er genoeg van. Ik kan weer klein zijn. Oh, Simon is een kleine baby. Huh? Nee. Simon is groot nu. Maar Simon, groot zijn is echt geweldig, konijntje. Je kan zoveel dingen doen die kleine konijntjes niet kunnen. Dat is niet waar. Mama, mag ik gaan spelen? Tuurlijk, konijntje. Als je klein bent, is alles simpel. Groot zijn is niet leuk. En daarna is het tijd voor een dutje. Simon, heb ik je al verteld over de zoetwaterwalvis die ik gevangen heb? Nee. Wat is een zoetwaterwalvis? Als je het wilt weten, kunnen we er een gaan vangen. Echt waar? Kunnen we nu gaan? Oké, we doen het nu tijdens het dutje van Gaspar, oké? Ja, Gaspar is te klein om te vissen. Oppie, ik heb bit! Het is een walvis, Oppie. Het is een walvis. Wacht, ik help even. Snel, het net. Wow. Hier komt de walvis. Goed gedaan, Simon. Ben je oké, Simon? Geen pijn gedaan? Nee, Oppie. Dat was geen zoetwaterwalvis, maar een vliegende vis. Er was eens een klein konijntje met hele grote oren. Oh. We zijn terug. We zijn gaan vissen. Oh, wat heb je gevangen? Wel, ik heb een vliegvis gevangen. Oh, mag ik het zien? Mag ik het zien, Simon? Hij is weggevlogen.
opstijgen en landen. Dank je, papa. Ik ook. Ik wil boven slapen. Gaspar, je bent nog veel te klein om boven te slapen. Maar papa, hij kan bij mij slapen. Ik ben groot nu. Oké. Maar alleen als je tegen de muur slaapt, oké? Ja. Oké, papa. Zet je dan schrap, Gaspar. Opstijgen. Zo, jij slaapt tegen de muur, dan kan je niet uit bed vallen. Dank je, Simon. Dankzij jou mag ik boven slapen, zoals een grote jongen. Eigenlijk is groot zijn echt superleuk. Hey iedereen, kijk! Hier komt Simon. Met lief, klein, grappig konijn. Hier komt Simon. Mijn lief, klein konijntje. Speel mee! Zalig kerstfeest! Gaspar, Simon, zijn jullie er klaar voor? Ja! En 1, 2, 3 en knip! Wauw, zo papa, je bent geweldig! En hier zijn de kerstballen, mijn schatten. Geweldig, mama! Kijk, Gaspar! Een sneeuwman! Wacht op mij, Simon. Ik wil de kerstballen ook zien, hoor. Oh, wat een mooie bal. Geef die aan mij, Gaspar. Oh, nee, die bal is van mij. Oké, maar als je hem aan mij geeft... Ga ik hem bovenaan in de kerstboom? Oké, goed dan. Ik hang hem hier. Tada! Kijk, Gaspar. Oh, kijk naar deze. Dat is de grootste en allermooiste bal. Wow! Goed zo, Simon. Goed gevangen. Hoe laat komt de kerstman? Geen idee. Denk je dat het nog lang gaat duren? Kom aan, tijd om naar bed te gaan. Hoe sneller je slaapt, hoe sneller de kerstman er is. Snel! Mama, hoe gaat de kerstman ons huis vinden met al die sneeuw? Maak je geen zorgen, Simon. Hij is de sneeuw gewoon. Hij vindt het wel. Ben je dat zeker? Gaspar! Gaspar! Kijk buiten! Het sneeuwt echt heel hard. Maar hoe gaan de rendieren van de kerstman door de sneeuw geraken? Ja, geen idee. We moeten de kerstman absoluut gaan helpen. Anders zijn er geen cadeautjes. Geen cadeautjes? Oh, hé. Ik heb echt een fantastisch idee. Wat ben je aan het doen, Simon? Shh, volg mij. Hé, kom je mee, Gaspar? Shh, Sipje. Ja, Sipje, stilletjes zijn. Klaar, Gaspar? Klaar. Oh, kom aan. Sipje. Wat was dat lawaai allemaal? Oh? Wat is dit? Goed, en nu hangen we de lampjes op. Oké. Zo,
zeker dat de kerstman ons huis nu zal zien? Oh ja, ik denk dat hij nog nooit zo lang niet van heeft gezien. Tada! Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Wat een prachtige landingsbaan. Yay! Joepie, joepie. Hij is gekomen. Woehoe. Zie je wel dat de kerstman ons heeft gevonden? Natuurlijk wel. Ik heb samen met Gaspar een mooie landingsbaan gemaakt. Oh ja, dat is waar. Ben je er klaar voor, Gaspar? Ja! Oh, wauw! Wauw, wat een mooi cadeau. Waar zijn mijn kerstlampjes naartoe? Oh, wow. Ik denk dat je eens buiten moet gaan kijken. Oh? En daar gaan we! Yay! Yeah! Zalig kerstfeest! Klein grappig konijn. Hier komt Simon, hier komt Simon, hier komt Simon. Mijn lief klein konijntje. Speel mee! Ik wil niet gaan zwemmen. Hey. Hallo, dag jongens. Dag papa. Kijk Simon, ik heb leuke zwembroeken gevonden voor in het zwembad. Wat? Zwemmen? Dat wil ik niet. Morgen ga je zwemmen met je school. Je gaat voor de eerste keer naar een echt zwembad. Kijk, zo dus. 1, 2, 1, 2. Papa, je lijkt op een kikker. 1, 2. Nee, echt niet. Dat is echt veel te diep. Maak je maar geen zorgen. Het komt allemaal wel in orde. Het wordt zo leuk, Simon. Morgen ga je naar het zwembad. Samen met al je vrienden. En dan zal je kunnen zwemmen zoals een volwassene. Nee, en nog eens nee. Ik wil echt nooit, nooit en nooit naar het zwembad. Weet je, Simon, ik was de eerste keer ook heel bang. Maar morgen zijn er zwemleraars. En hun job is kinderen leren zwemmen. Leg jullie spullen maar weg. We gaan vertrekken naar het zwembad. Oh nee, niet het zwembad. Rustig, kinderen. Niet te laat. Niet lopen. Nooit, nooit, nooit. Huh? Wat is er, Simon? Ben je soms iets kwijt? Ja. Misschien zoek je je zwembroek? Ik denk dat ik ze gevonden heb, Simon. Oh, dank je. Ik wil niet gaan. Ik wil echt niet gaan. Hé, hey, Lou. Je moet niet bang zijn. Kom maar met mij mee. Hm? Oh, wauw, dat is koud. Kijk, Lou. Het is makkelijk. Brrr, dat is te koud. Haha, maar jij bent stout. Kom aan, het is maar een klein badje. Ben je watje? Ga er één per één in, kinderen. Kom aan, neem een van de zwemnoedels, Simon. Ik wil er niet in. Hé, hey, wees niet bang, Lou. Ik help je wel. Ik durf het echt niet. Maar ik kan het, Lou. Want ik ga je beschermen met mijn superkrachten. Huh? Je kan het, Simon. Kom aan, spring maar. Huh? Ik zal eerst gaan, Lou. Ik drijf. En ik kan de bodem niet eens zien. Kijk, Lou, kijk. Oh? Kom aan. Blijf maar bij mij als je wilt. Phew, je bent zo sterk, Simon. Wat had je verwacht? Ik ben superkonijn. Gaat het, Lou? Ja, ja, bedankt. Goed zo, kinderen. En nu trappelen met je voeten, dan zal je zien dat je vooruit gaat.
Kom aan! Trappelen maar! En 1 en 2 en 1 en 2 en 1 en 2. We zwemmen, Simon! We zwemmen! En dan nu, kinderen, iets heel leuks. We springen samen in het zwembad. En dan worden we nat. Dit is echt supercool, Lou. En nu iedereen naar de glijbaan. Kom aan, kinderen. Wow. De glijbaan is super. Kom aan, kom aan. Superleuk. Maar niet lopen, oké? Wauw, zo cool. En dit is echt zo leuk! Goed zo, kinderen. Maar helaas moeten we er nu mee stoppen. Oh nee, maar nu al? Ha, nooit of te nooit! Wauw, Gaspar, ik kan je leren zwemmen als je wilt. Nooit of te nooit!